Had Jiske weer een scheemske? Wil je het gek van Jiske? Jiske, was toen echt op voetbal? Fjouwen drukjes, je zit fjouwen keer een drukje. Nou, ik eens met me helpen. Dit zijn paar zaken en vakken, hé. Ja. En om het shibben. Tenen, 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 tenen. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, juist de week nogal abrupt stappen met vloggen, want zaken die we helemaal ontkwaaien en net fit en ziek, vet sneu. En echt 4 minuten nadat ik stappen weer, Ildo echt nog alles onderkwaaien een paar keer. Dus beide ben ziek. Maar ik zei ze dat, hallo Ildo? Ildo wel weer een beetje opknapt is, had nog wel hele rede wang vind ik, maar die is hier wel wat fleurig, gelukkig. En Wiefke? Ja. En zaken ga ik die tanden maar even thuis houden verskwallen. Die lijkt lekker op een bank. Maar Jiske. Jiske. Toe, op van de bank hoor, ja? Kom op niet kleed. Nee, net op de bank. Van de bank. Toe, hup, hup. Hup, hup, hup. Oh, liefst moest tussen grabby zaken zitten. Nou, kom, dat is een eigen kleedje. Zo. Zo beter. De zaken die lijkt lekker in de chill. Die maakt voor de televisie. Je had juist er helemaal niks zitten. En je had nou een... Ja, 2 keer vlaaghoorn. Dus de viel toch wel wat lekkerder als dat hoorn hast, hè? Ja, ik zag het heel het heet en dan weer koud. Dan weer gloeien heet. Dat heet een beetje koud. Niks aan, hè? Zullen we dat onjellen hoe ik het dan? Dan kan het even dit een beetje zakje en dan krijg je dan nog een beetje. Jij wilt zien. Is het nou niet over een uur dat het jij wilt zien is? Zullen we dat doen? Oh, dan gaat aan alles weer uit. Dat vind ik schande. Nou ja, zaken gaat lekker chillen. Ildo die kan nog wel correct een opbouwen, maar die gaat aan op bed. En als hij op bed lijkt, dan zal ik toch echt verder met de kries ben. Ik ga juist Trionne nog wel even met Jelke de luchtjes erin nemen. Dus dat is al vers klaar. Dat lijkt het al heel mooi. Maar ja, ik wil dit mooie spul natuurlijk echt in haar. Hoe kitsch het ook is. Ik ga meestal ga ik zwart en wit in de been. Maar nou ja, vanwege de kriesclip hier natuurlijk alweer red green spul. Ik denk echt, waarom ik net? Dus het wordt echt een kriesthoes dit hier. Had Jiske weer een schemersker? Wil je het gek van Jiske? Ja. Jiske, was toen echt op voetbal? Met Dwaan. Zie je het wel goed in backbal? Ja, in backbal. Ja, omdat het met de backdot bedoelt. In backbal. Ja, je krijgt bij praatjes. Er zit wat eten in, je krijgt bij praatjes. Dat is een goed teken. Ik zal een bakje koffie voor mezelf zetten. Ja, oké, Freet, komt een koffie. En... Nee, joh, ik blijf mooi bij je. Hier, bakje koffie. Maar je dat wel? Ik wil graag alleen de wedstrijd. Nou, dat doen we net. Daar is nog een beetje te licht voor. Koffie, lekker. Wat ik eigenlijk altijd als eerste doe, is zeg maar de kriesband die ik het mooist vind, die ik het meest in het eigen wil, dat ik die eerst zou verdelen hoe de BM best het eigen het gauwste ophast. Nou, ik ken waarschijnlijk wel dat mijn favoriete dit hier binnen. Deze vind ik echt hilarisch. Dat is op een dinosaurus. Ja. Krokodil. Trekker. En een soort van augurk. Die is echt leuk. En natuurlijk zaken. Dit is het zakenzacht. Dus die moet ook een heel mooi plakje krijgen. Regenboogbal. Nou, het is een hele grote beam. Dus ik ga best wel vol nodig. Maar van mij ga ik eigenlijk wel aardig vol. Dus het komt clear. Dus ik eerst zie ik dit snel hier een mooi plakje in te zicht. Dus ik wil eigenlijk echt dat je dan zo binnenkomt in de hoes. Dat dit gedeelte echt eruit springt, zeg maar. Dus denk ik maar beginnen. Ze hebben best wel sfeer, dus ik kan wel wat heel cotatie doen. Ik ben benieuwd hoe vol dit hier sneuvel is, want dat wil wel, hè? Zo'n bedje? Ja. Dit is een mini-moosje hier een bedje. Oh, lekker. Hier heb ik zo'n taai elke, hè?
Maar ik ben bang dat we min hekjes gaan, Elke. Wat doen we daarom? Nou, was dit alle jaren in die BM hang je daar? Hast die beemel even zo? Ja. Ik denk wel dat het er al in gaat namelijk. Ik wil in die jachtgrien. Oh, die jachtgrien die wil ik net. En jouw gurk. Ik die ook gurken, ja. Ik wil van die jachtgrien aanhellen. Die wil ik net. Ik wil in die donkergrien. Tja, is het er nou aanhellest? Ik zet hem gewoon aan het werk, jongens. Die wil ik nog even zien. Oh nee, ik wil wel... Oh. Dat helpt net echt. Het idee weer leuk. De uitvoering wat minder. De zaak is net fit. Ildo ook net, maar ik denk toch maar even een zelftestje bij hem doen. Want zaak had Marine Hollomo gewoon even voetbal. Nou ja, dan moet sowieso eens een testje doen om te zien of het wel of net had. Dus ik zal het in elkaar zetten. Altijd heel gepuzzeld. En dan zullen ze eens zien dat het wel of net had. Ik hoop het net. En dan maar weer in quarantaine. Ga ik net zo nuchting. Maar ja, waar wel? Ja, dan doen we die zaken. Hier. Eerst even draaien. Draaistoel. Hoe vaak? Nou, de 4 keer. 1. Ja, goed zo. En dan? Wat is er weer op? Ja, en dan misschien dat kwartje erin. Hoeveel drukken we nou? Het is in Duits. Ja, ik geloof ik ben een beetje Duits leren. Hoe had men je nog inprikt? Ja, let me helemaal snel. Fjouwen drupjes, je zit fjouwen keer een drupje. Nou, kun je met hem helpen? Die moet dan in dat... Eske? Ja, in het esken. Ja. En dan maar we een kwartier tot een hele uur wachten. Hey, shit, het is nou 10 uur, dus jelwe al en dan weten we het zeker. En de T is de testlijn. En de C? En de C is, als de T en de C haast, dan is het net zo goed. Nou ja, net zo goed. Als hier een streep tussen zit, dan is het goed, hoor. Ja. Wat zie je? Negatief is, oh, bij de C. Bij de C komt sowieso een streep, hè? Ja, van controle. Controle. Tja, daar zit hij in. Dus de controle is goed. En als er dan ook nog een streepje bij de T komt, dan Dan is has corona. Dan maar we even naar de GGD om te testen. Kom maar wel lekker chillen, joh. Mem houdt het wel in de gaten. Zo. Door het nog een kwartier, 20 minuutjes. Ik kan nog komen. Maar het lijkt het net zo. Ik ga wel jet als het echt haast, dat het dan heel gauw zichtbaar is. Maar ik wil ook net als het haast. Want toen had ik gewoon een beetje buikkramp, hè? Pinebuuk. Nou ja, ik lees dit op de onderjacht. Anders hak ik hem aan in de kriesbenen. Net zo'n mooie kriesbal, wel? Hier lees ik hem dan. En dan zal ik... doen we dan een bakje koffie of... nee, dan bakje. Dan ben ik naar de bal. Wat grote ben je, jong? Is nog lang niet vol. Ik ben heel benieuwd wat het komt met Jiske en met Ilda. Wat ben je nog wat heel goed. Oh, ik hoop dat de sneeuw komt zaken, hè? Is wel cool. Was die oren lekker? Ja. Wil ik pakken? Ik sterk mijn knuffelje. Kom jongens, je moet naar zaken dan. Oké. Dit zijn paar zaken en vakken, hé. Ja. En om het shibben. En zie je eens, om het shibben. Paar zaken en vakken. Oh. Dus even zien hoe die hier. Nog steeds maar in een streepje zaken. Gelukkig. Oh, wauw. Jongens, dit is het zaken. Heng het mooi beeldkoor, hé. Oeh, ja. Wat doe de cadeautjes als onder de benen lezen? Ja. Op die kant, weet je wel, de meeste binnen komen. En misschien nog steeds gestreept in het... Nou, het is een tiertje, is dat? Nee. Bijna, dan wacht je. Wacht. Tene, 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 tene. Bijna. Wat door het wachtje lang, hè? Ja. Oeh, daar gaat er. Daar gaat er. Daar gaat er. Ja! Nou, nee, gestreept.
Yes. Oh, geen corona, jongen. Nou, de beste keer wat opknapt, gelukkig. Welke doen we nou? Zie je, daar ben nog een paar mijn hekjes. Is het deze gouden dan? Hier is een hoen? Ja. Sorry. Had je al iets gehad? Ja, niks. Oh, kom op. Ja. Nee, we gaan niks. We gaan krijgen shoezaken, hè? Ja. Nou, kom op. Doe eens een hoen. Ik hier hoe niet meer flat in. Oh, En nou. een dagdroom in de huis. Oh, nou, doei. Is Jeske een boefke of is Jeske een boefke? Een boefke. Hier wie jij met tante Ils? Ik denk dat hij erop is. Ja, op de hekken gaat Beppe hier stillen. Dat denk ik. Dat is het. Beppe, hekken terecht. Shoezaken. Goud. Wie wil je hem nog even... Oh, de haan jullie af. Hier is wel je toch? Wie wil je hem even wat chill eten? Want hij had wat kleer maken, hè? Even de stekker erin. Een beetje tjustige zaken. Ja. Nog net. Nou net? Wat dat nou dan? Nou, doe ik dus hier. Oh, het is nog heel donker. U's wc. En je doet dat ook nog, hè? Speel eens terug. Hey, wie kan nou eens naar je wc? En die deksel gaat heel zachtjes Ja, stil. dat is gewoon niet heel dit stinkt. Ja. Gaat mij met wat een mooie sok? Nee. Wat voor een dikke. Ik hier van de morgen al een gat in die zak. Ga ik nou horen nog die en dan zit er ook een gat in. Jeske, kom. Oepsie. Nou, dat wie de eerste nog maar. Valt me nog daar. Ja. En wist wat ze zeggen? Scherven brengen geluk. Ik had het net betoogd, maar dat zeiden ze. Nou ja, gaan we heel volle geluk. Zo, aan maar even de stofzuiger erop. De lietse baby en puppy is net heel handig met scherfjes. Nou jongens, dit is een wudden. Dit is net prachtig. Oeh, lekker even een eiken. Bom, bom, bom. Hildo, nee. Nee, nee. Daarom hiermee maak ik gelukkig de plastic ballen onderin hangen. Met die onder beam in je blauwe, hè. Zo. Oh, dit wordt nog wat. Net op, Pieter. Nou, wat zus doet eruit, joh. Dikke snot om mijn neus. Lager. Maar zo'n doekje pakken. Tja, dit is een muis te gaan. Die, pakken zaken. Nou, we zullen even wat eten. En dan, maar even zien. Zaken, hoeveel is die? Nog net zo lekker. Nou, misschien aan een boekje lezen met zaken of zo. Even lekker chillen vanmiddag. Het is niet anders. Oh. Ja, leuk hè? Wauw. Nee. Lekker eten. Was dat door de kap smieten? Nee, ja, zie je de pleizer even nog. Oh, dat had ik. Dat is het lekkerste, hè? Ja, eet maar op. Hap. Eet waar? Hap. Nou, we gaan eerst de beestjes nog even weg. Want die had men van de morgen net die introllen gedrukt. En eigenlijk een waasje meer. Zaken bleef nog krekt en op een bankje, maar dan krekt een televisiesje. En dan hebben we al praten over wie we hebben rond. En dan gaan we even lekker. Maar ik denk dat het dan een bedje kost. Mooi. Ah, goeie. Hoe wie het jere? Ah, goeie. Goeiedag, ik zie maar eens even aan. Hallo, aan de kant. Joehoe. Achteruit. Hey. Jeske, kom eens mij. Kom maar, Jeske. Jeske maalt de graven in de bakkerietjes uit. Kom joh, we gaan weer verder. Hey. Kun je net de hele dag blauwen? Kom. Op. Goed zo, kom. Hier het waar. Go. Lekker eten jongens. Ik zie hem nog even het wetter aan trouwens. Je hem wetter zit op. Yep. Ik zit zelf ook weer onder het heer. Heer, alleer. Nou jongens, dat hoor ik keer. Ah, Siep. Het spul er even skien. Nou dan, ik zoek nog over, maar dat hoeft nog net, hè? Best genoeg. Nou, dat is trouwens nog wel een de moeite waard om te vertellen, want
eigenlijk zo Siep in het elfenpak, zeg maar. Maar de kriesclip. Maar Siep wie heel ziek. Dus die koer er helaas niet bij wezen. Dus toen hebben we fokken in dat pak terug. Ah, wel heel scan dat Siep er net op zit. Want ja, vind ik wel heel leuk voel. Maar nou, gelukkig, het stief vak echt prachtig. Dus dan is het echt weer opgelost. Tuutje erop. Mijn 4 echte pleisters. Maar is de pleisters er klaar? Kan die eraan zien? Lukt dat? Dat is in je. Oh, je hebt ze. Sugars, wat een mooie toer. Deze beesten hebben makken. Maar die gaat echt wel eens mis. Wilst u dan een pleister plakken? Dan is het vast gauw oor. Oh, het hoentje zucht net uit. Boem, daar lijkt er op een snuit. Zie poortje nog zo zeer. Gauw een tuutje erop. En een pleister. En het is weer? Kleer. Het is weer clear. Denk erom. Te let. Bam! Daar klapt Aaptje in de been staan. Zijn kopje docht zeer. Shit, een bult op een kop. Een tuutje. En een pleister erop. En het is weer? Clear. Nou jongens, je hebt het zien dat ik de kriesbeen versierd heb. En nou ja, zaken weer nog net heel fit. Eerder is wel weer wat opknapt. We hebben naar de beestjes west. En we hadden het boekje Tuutje erop lezen. Ik ga nou lekker mijn zaken even in de rest. Zaken is lang net fit. En ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je. Zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill te downloaden van je tablet of telefoon. En een nieuwe chitvlog. Hey hoi!